Advocaat van de nabestaanden van de decembermoorden, Hugo Essert, zegt dat Boutersen en zijn verdediging tot het doel hebben andere schuldigen aan te wijzen. Gisteren voerde Boutersen, de hoofdverdachte en de andere verdachten in de zaak, het laatste woord bij de krijgsraad. Essert stelt dat het betoog van zijn collega van geenerlei juridische waarde is. Het publiek van mijn collega kan hij. En dat doe ik niet met graagte, maar ik voel me daartoe wel verplicht om het een schandelijk betoog te noemen. Laat me zeggen, of hij nou vindt dat er oorlog was in 1982, met name in december, volgens hem was er toen oorlog, wat natuurlijk grote onzin is. Laten we dat tot een grote misstap bestempelen. Maar dat hij zo ver gegaan is, dat hij zelfs, want de slachtoffers weten we dat hij die van landverraad beschuldigd heeft, maar hij is vandaag zelfs zo ver gegaan dat hij de nabestaanden van de slachtoffers ook tot landverraders bestempeld heeft. Nou, nogmaals, ik heb er maar één woord voor, walgelijk. Essert merkt op dat het opmerkelijk is dat Boutersen in zijn laatste betoog geen woord heeft gerept over gebeurtenissen op 7, 8 of 9 december 1982. De advocaat van de nabestaanden zegt dat de hoofdverdachte altijd de schuld van alles in de schoenen van Nederland heeft geplaatst. Hij probeert de martelaar uit te hangen die zogenaamd de recolonisatie van Suriname heeft tegengehouden. Maar hij is op dezelfde manier, heeft hij geregeerd, misschien nog op een ergere wijze, als zijn koloniale voorgangers. Dus ja, ik kan hem in dat opzicht absoluut niet volgen. De feiten spreken voor zich. Er zijn 15 mensen opgepakt op 7, opgehaald. En aan het eind van de avond op 8 waren ze dood. Vol met kogelgaten, botbreuken. We hoeven het allemaal niet te herhalen. Ja, en als dan meneer Boutersen, die vanaf 8 uur 's morgens tot 8 uur 's avonds in het fort was, komt zeggen dat Nederland het gedaan heeft, dan kunnen we dat alleen maar als belachelijk beschouwen. Essert merkt op dat de zaak voor eind van het jaar is afgerond. Door het proces is volgens Essert veel van de waarheid boven water gekomen.